Ik ben hem al wel een keertje tegengekomen en een keer een optreden van hem gezien. En had hij een tekeningetje op een overhemd gemaakt. Dus ik heb hem wel eens ontmoet en dat had ik al wel. Ik had ook een paar platen van hem in de kast staan. Maar ik moest er wel gewoon even auditeren en mijn best ervoor doen, ja. Nou zie jij er nog heel fris en fruitig uit, maar hoe is het om iemand die seks, drugs en rock'n'roll zo hoog in het vaandel had te spelen? Het zal je verbazen hoe fris en fruitig Herman er ook nog op hoge leeftijd. Ben je opgemaakt? Hè? Dat ook. Ja, nee, dat is... wat was je vraag ook alweer? Nou, hoe is het om zo'n rol te spelen? Ja, nee, dat is natuurlijk... dat is natuurlijk een feest. Ik bedoel, Herman heeft natuurlijk seks, drugs en rock'n'roll, maar ook heel veel humor en heel veel musicaliteit, heel veel intelligentie. Er zit zoveel, verschrikkelijk veel aan die man, wat allemaal ontzettend leuk is om allemaal te mogen doen. Welke rol speel jij? Ik ben Bart Chabot. Ah, ja, natuurlijk. De schrijver van het stuk. En dat is hartstikke leuk. Hij heeft alle teksten aangeleverd voor dit stuk. Een goede vriend van Herman heeft daar 4 boeken over geschreven. En nu dit stuk. Ja. Wat ik eigenlijk bedoelde, maar ik stelde de vraag verkeerd, mijn schuld. Ben je verteller in die voorstelling? Of heb je echt een acteerrol? Ja, nee, we spelen echt scènes. We spelen scènes uit het leven van... en dat gaat een beetje van de hak op de tak. En samen moet je daar een verhaal van maken hoe Herman ongeveer geweest zou kunnen zijn. En we hebben een te gekke band daarbij die de muziek verzorgen. Dus het is lachen, het is af en toe emotioneel en er is goede muziek. Over die naam gesproken, want volgens mij staat Bart Chabot ook nog in de commissie om de hoofdrolspelers en andere spelers te benoemen. Ja, dat klopt, ja. Toen ik binnenkwam bij de laatste auditieronde zaten er 8 mensen achter een tafel. Waaronder ook Lola Brood, de dochter van Herman, en Xandra, zijn weduwe. En Bart inderdaad. Dus ja, dat was wel behoorlijk spannend. Die mensen hebben hem zo goed gekend, dus die weten precies waar je fout gaat of wat. Maak je niet zoveel mee, denk ik, als acteur, of wel? Nee, dat heb ik nog nooit meegemaakt. Nee. Nog nooit. Maar dat was heel spannend. Maar daarna was het ook wel weer leuk. Dat je denkt, oké, als die mensen me gekozen hebben, dan zal er blijkbaar wel iets kloppen van wat ik doe. Dus dat geeft daarna ook wel weer vertrouwen. Welke kant van brood laten jullie zien? Of alle kanten juist? Ja, volgens mij is het wel een redelijk evenwichtig beeld. Iedereen is er ook wel behoorlijk tevreden over. Dus zowel Bart, die me goed kent, als de familie ook. En de oude band, Wild Romance, is laatst zelfs ook langs geweest. En heb het gezien en zeggen, gaf bovendien een compliment aan de gitarist. Ik heb mijn werk nog nooit zo goed gespeeld zien worden. Behalve dan door mezelf. Dus Danny Laarmach zei dat. Dus dat was, we laten meerdere aspecten van het leven zien. Dus... eigenlijk wilde ook de familie graag dat we niet alleen maar die seks en drugs en rock'n'roll... Nee, maar dat overheerst natuurlijk altijd in alle verhalen. Dat bestaat, dat weet iedereen eigenlijk al wel. Maar dat het eigenlijk ook zijn moeder speelt erin mee bijvoorbeeld. Dat het eigenlijk gewoon een heel kwetsbaar jongetje is die niet zo heel goed om kon gaan met de wereld. En dus maar een personage eigenlijk voor zichzelf heeft gecreëerd wat Herman Brood is geworden. En zijn tekenkant. En er zitten meer aspecten aan die rare man. Ja. Overwegend positief, creatief, kunstenaar, muzikant. Maar was ook een man, een echte artiest, denk ik. Het draaide allemaal om hem. Absoluut. Het was een rasartiest en inderdaad zeker niet bang voor de spotlights. Dat is ook heel leuk als je hem, toen ik me ging voorbereiden op die rol, als je hem intoest op YouTube of zo, je kan echt duizenden uren je vermaken met de meest leuke filmpjes. Altijd op aandacht uit, altijd op, en echt een podiumdier. Ja. Hij kon geen moment de aandacht aan een ander, het moest allemaal om hem gaan. En dat is ook heel erg leuk om te spelen, kan ik je vertellen. Dat schrijven, zijn jullie daar nog bij betrokken of kreeg je eigenlijk een stuk voor je neus die al klaar was? Nou, we zijn er wel zelf nog bij betrokken geweest. Bart heeft een stuk geschreven, heeft gezegd, oké, nu is het, mijn werk is gedaan en jullie hebben verstand van theater maken. Ik heb het geschreven, jullie moeten er maar een goede voorstelling ervan maken. Dus wij hebben daar nog in volgorde dingen veranderd, een paar dingen weg, een paar dingen erbij. Maar het meeste is van Bart's hand. Maar wij hebben ons er nog wel een beetje mee bemoeid, ja. Degene die hij speelt is dood, maar Bart Chabot leeft nog. Hoe is dat om zo iemand na te doen? Ja, nee, je doet het fantastisch trouwens. Dat was ook wel een beetje eng toen hij kwam kijken. Nou, dat kan ik me voorstellen. Ja, ik heb hem in Koefnoen gedaan, dus dat was het een beetje de karikatuur die ik speelde. En dat wilde hij eigenlijk natuurlijk niet. Maar ja, die man is natuurlijk een beetje karikatuur. Dus het is moeilijk om dat er niet van te maken. Maar ik heb het wel... Ik zag hem laatst weer. Ik dacht, ik doe het eigenlijk nog een milde versie. Hoewel hij zelf vindt dat het een beetje overdreven is. Ja, maar dat vind je al snel. Ja. Is het een tamelijk milde versie. Dus het is vooral de vriend van Herman die ik daar speel. Dus de man die wil dat het goed gaat met zijn vriend. Je hebt echt een idee wie Herman Brood was dus als je dit stuk ziet en meebeleeft. Dat is wel de bedoeling, ja. Inderdaad, in meerdere facetten. Ja. Vanavond harmonie. Hoe vaak nog? Morgenavond ook nog. Ja. En we zitten nu ongeveer op de helft. Dus we spelen nog tot half juni. Er is nog een week extra bijgekomen in Amsterdam. Dus omdat er nog zoveel mensen het willen kunnen zien. Ja. En de kritieken waren ook lovend. Dus wat dat betreft, ze kunnen echt wel wat verwachten. Dank jullie wel voor de komst. Ja, heel graag gedaan.